eerste Europa-avond op de grens van Enschede en Gronau is morgenavond. En wat dat is, dat horen we straks van de organisatoren Erik Kemp en Suzanne Rijnhofer. 5 inwoners van Almelo presenteerden gisteravond hun idee voor de stad tijdens de Ideeënmarkt. Zo ook Joop Israël, die straks bij ons is. En bij de naam Jagger denken veel mensen al snel aan de frontman van de Rolling Stones. Maar hij heeft ook een broer, Chris. Die speelt aankomende vrijdag in Borne en wij spraken hem. Het is woensdag 13 september. Dit is 1Twente vandaag. 1Twente. 1Twente vandaag. Europese Commissievoorzitter Ursula von der Leyen gaf vandaag haar State of the Union toespraak over hoe het gaat en waar het naartoe moet met de Europese Unie. Maar wat moeten wij daarmee? Wat zien we terug van die grote EU op lokaal niveau in Enschede en in Gronau? Raadsleden Erik Kemp uit Enschede en Suzanne Rijnhofer uit Gronau nodigen medebewoners uit hun plaatsen uit om samen na te denken over die vraag. En dat doen ze morgenavond toepasselijk op de grens in het Euregiogebouw aan de Gronauwse straat. Nederlandse kant, weliswaar. Erik en Suzanne, welkom. Bedankt. Dankjewel. Je hebt een beetje gewonnen dan, Erik. Het is toch aan onze kant van de grens. Oh, ze voelt het niet hoor, want Suzanne heeft de ruimte geregeld. Dus, het is gewoon hoffelijkheid, is dit. Administratie. Heel goed, ja. Nee, gekkigheid. Jullie willen eigenlijk met zo'n avond duidelijk maken dat Europa, de Europese Unie, geen ver van je bedshow is, Suzanne. De uitbreiding van het netwerk, onze netwerk en het thema van de EU is heel belangrijk voor elke mensen in onze regio. Mm-hmm. En dat was het idee waarom ik begonnen heb in het netwerk Building Europe with Local Councillors. De uitbreiding van het netwerk is de begin van de weg om de burgers van de EU dichter bij Europa te brengen. Ja. Via onze lokale besturen en de vertegenwoordigers. Ja. Ja, nee, je praat over een netwerk. Het is misschien goed om dat even ook uit te leggen. Want dat is Enschede en Gronau zijn daar sinds kort in toegetreden. Een soort Europees netwerk waarin raadsleden van gemeenten zitten om eigenlijk over dit thema na te denken. Hè? Van hoe halen we nou Europa dichter bij de lokale mensen? Erik, is dat wat het is? Want is het een nieuw netwerk? Hoe moet ik dat zien? Ja, het is redelijk nieuw. Het is vorig jaar begonnen, volgens mij in juni. Het was een initiatief van volgens mij een Spaanse Europarlementariër. Mm-hmm. Die had zoiets van, wat wij allemaal doen in Brussel en in Straatsburg, dat is toch nog te ver weg van de regio's eigenlijk in Europa. Dus ze dachten van, dan moeten we een netwerk maken, nou niet van steden, zoals die er bijvoorbeeld al zijn, maar juist een netwerk van lokale raadsleden. Omdat, over het algemeen zijn lokale raadsleden toch iets minder betrokken bij Europa. Terwijl, dat zou wel beter kunnen. En Suzanne was al lid van dat netwerk. Ik werd uitgenodigd voor de opening in het stadhuis in Gronau. Ja. En ik ben zelf inderdaad ook net vanuit Enschede dan lid van het netwerk. Dus dit voelde als een hele natuurlijke samenwerking. We hebben elkaar ook leren kennen bij die ondertekening die een tijdje geleden was tussen Gronau en Enschede. Een soort van, wat was dat? Een memorandum of understanding. Letter of intent. Ja, dus ook een soort van samenwerking. Dus toen hebben we elkaar leren kennen en sindsdien contact gehouden. En toen kwamen we allebei erachter dat we in dit netwerk zitten vanuit dus onze stad. Toen dachten we, dan gaan we samen wat organiseren. En moet ik me dan zo voorstellen, Suzanne, dat het idee, want jullie gaan nu als vertegenwoordigers van jullie gemeente eigenlijk in gesprek met mensen die in Enschede of Gronau wonen, dat je van hen dingen wil horen die jullie dan weer teruggeven aan de Europese Unie of wat dan ook. Hoe werkt dat dan praktisch? Precies. Morgen sammeln wir die Ideen von unseren Bürgers en geven die verder aan Brussel. Es om die Burgers, die Ideen van de burgers verder te brengen. Is dat, want in Enschede of in Nederland klopt het denk ik wel dat de gedachte dat Europa een ver van je bedshow is. Hè? Dus iets wat moeten we ermee? Dat leeft wel een beetje, denk ik. Van dat is er. En dat is een gegeven of zo. Is dat in Duitsland ook zo? Een beetje het gevoel van mensen in Gronau bijvoorbeeld van Europa, Europese Unie. Zeker. De
meesten mensen denken... Mag je heel iets dichter op de microfoon praten? Sorry. De meesten mensen denken... de EU, Brussel, Straatsburg is ver weg. Maar dat is niet zo. Mhm. Europa begint in de gemeente. Weil we hebben viele wetgevingen, Gesetze, die belangrijk zijn voor de mensen in de gemeente. Ja, nou ja, want dat vind ik wel interessant. Dat las ik ook van die uitspraken van het netwerk. Geef vorm aan Europa in de lokale politiek. Maar ook in wat je zegt, Suzanne, Europa begint lokaal bij de gemeente. Ik denk dat veel mensen, Erik, denken dat het andersom is. Namelijk, Europa dicteert, of in ieder geval Europa schept kaders. De Europese Unie en binnen dat netwerk wordt zeg maar in Nederland wetgeving gemaakt. Maar binnen de kaders van het Europese. En niet andersom, namelijk dat de Europese wetgeving feitelijk in die gemeente begint. Ja, het is denk ik een beetje van allebei. En wat wij natuurlijk ook doen is, morgen zal meer in het teken staan van oké, wat zegt Ursula von der Leyen, de president van de Europese Commissie, en in hoeverre is dat ook relevant voor ons? Dus dat is ook luisteren naar haar speech en dan samen analyseren van wat vinden we er eigenlijk van. Ja. Maar andersom kunnen ze natuurlijk in Europa, als we dan even zeggen dat het Brussel is bijvoorbeeld, de mensen die daar aan het werk zijn, die kunnen alleen regels maken als ze weten wat er hier lokaal speelt. En ik denk wel dat het zo is dat er sommige wetten moeten we op Europees niveau maken. Sommige afspraken moeten we gewoon op Europees niveau maken. En sommige afspraken die moeten we juist op lokaal niveau. Hè? Want Europa staat ook voor unity in diversity, eenheid bij diversiteit. Dat zegt ook, we willen niet dat elke plek in Europa hetzelfde is. Er mag best cultureel verschil blijven. Alleen laten we dan wel proberen elkaars cultuur te begrijpen en in ieder geval elkaar te zien en te leren kennen. Dus dat is ook een doel morgen. En dat is dus ook twee richting. Namelijk dat bij wijze van Ursula von der Leyen, die aan de top staat van de Europese Unie als commissievoorzitter, dat zij begrijpt wat er bijvoorbeeld in Enschede gebeurt, even heel extreem gezegd. Maar andersom dat mensen in Enschede ook begrijpen van hoe werkt dat eigenlijk? Waarom is die Europese Unie er? Wat doen ze dan? En dat is eigenlijk tweeledig. Ja. Even naar morgenavond springend. Centrale vraag is eigenlijk die jullie daar stellen. Wat betekent de Europese Unie voor lokaal beleid in Enschede-Gronau? Die avond gaan jullie terugkijken naar die State of the Union toespraak van Ursula von der Leyen en daarop reflecteren met elkaar. Wat heeft ze nou gezegd en wat betekent dat? Misschien goed om dat uit te leggen. Suzanne, wat is dat eigenlijk voor een toespraak? Vanochtend volgens mij ongeveer gehouden door haar. Wat is dat? Wat is die State of the Union? Wat doet ze dan eigenlijk? Ursula von der Leyen hat vandaag met deze speech die Ideen van de Europese Unie, de status en ook de volgende paar maanden, de werk van de volgende paar maanden reflecteert of getekend. En die Ideen die ze tot September volgendes jaar, tot volgende electie. Verkiezingen. Verkiezingen nog maken. Is de avond trouwens morgen in het Nederlands en het Duits, of is het ook weer een mengelmoes zoals we dat vaker in de Euregio zien? Twee talen. Ja. We zijn tweetalige mensen. Ja. Ik vind het overigens heel knap hoor. Mijn Duits is niet zo goed als jouw Nederlands. Ja. Sorry, ik heb eerst Nederlands geleerd. Als raadslid de raadslid van Enschede hebben begonnen de Duitse taal te leren. En heb ik gezegd, oké, dat is heel voorbeeldelijk. Goed idee voor de Gronauer raadslid. En we hebben ook begonnen zo. Die thema's, Erik, die morgen besproken worden. Hè? Want ongetwijfeld gaan daar een aantal dingen op tafel komen die in zo'n State of the Union uitspraak worden gezegd. Maar waar moeten we dan aan denken eigenlijk? Wat zal daar waarschijnlijk op tafel liggen? Ja, ik heb natuurlijk stiekem vanochtend al een beetje de speech bekeken. Je hebt hem al gezien? Ja, ik kon me natuurlijk niet inhouden. Dus, dat is lang, toch? Ja, 1 uur en 7 minuten. Ja. En je moet denken aan de European Green Deal, maar ook de oorlog met Oekraïne komt langs. Dus het beschermen van de Europese democratieën, eventuele uitbreiding van de Unie, maar ook heel nadrukkelijk van hoe gaan we nou onze boeren bedanken voor het voedsel wat zij nog steeds elke dag produceren, waardoor wij kunnen eten. Ze heeft het over migratie, dat is natuurlijk ook typisch een Europees thema, van hoe gaan we daarmee om. Dus eigenlijk veel grote thema's die ook al wel afgelopen jaar belangrijk waren, ook in Nederland, die
die benoemd zijn. En ga je dat dan ook, want dat zijn natuurlijk thema's, hè, die kun je hier bespreken, die kun je ook in Amsterdam bespreken of in Hannover of wat dan ook. Hè? Hoe vertaal je die nou dan morgen? Is dat ook de bedoeling om ze te vertalen naar wat betekent dat inderdaad voor een stad als Enschede of als Gronau en voor de grensregio? Of niet per se? Ja, ik denk dat we dat gaan doen. Dus wat kunnen we hier iets mee voor in onze grensregio? Maar het is ook gewoon, laten we het ook hier over Europa hebben. Dus Europa is natuurlijk een soort van centraal iets. Dat voelen mensen als ver weg, omdat het op 1 of eigenlijk 2 plekken gebeurt. Nou, en ik denk dat in Nederland, als je kijkt naar de Randstad, dan voelen mensen misschien nog dichter bij Den Haag. Dus misschien ook dichter bij de politiek. Nou, het zal in Duitsland hetzelfde zijn, bij Berlijn. En wij zitten hier in de grensregio. En dat kan voor allebei de landen voelen als ver weg van waar het gebeurt. En wij laten eigenlijk zien van, nee, juist ook hier gaan we met elkaar het gesprek aan. En jullie zijn de schakel min of meer tussen... Ja, misschien kunnen wij hier, omdat we vanuit 2 verschillende landen praten over Europa, misschien hebben we wel veel interessantere gesprekken. Tenminste, zo ervaar ik dat in de Euregioraad ook. Veel interessantere gesprekken over Europa dan als je het maar vanuit 1 nationaal perspectief doet. Ja, maar daar was ik wel benieuwd naar inderdaad. Is het gesprek in, laat ik zeggen, Amsterdam of Hannover, hè, Midden-Duitsland bijvoorbeeld, is die anders over Europa dan bijvoorbeeld bij ons? Hè? Wat betekent Europa meer of minder voor de grensregio dan voor het westen van Nederland of wat dan ook? Suzanne, ik weet niet of je daar gedachten bij hebt. Hebben wij meer te maken nog met Europa omdat we op de grens leven? Misschien is het voor de grensregio meer normaliteit Europa te denken. In vergleich zu Bavaria, Munich of Amsterdam. Amsterdam is auch international, maar wir leben Europa in de grensregio. Ja. En dat is, het voelt normaal. Nee. Ja. Maar zie je dat dan ook terug, eerlijk gezegd? Ik weet dat niet. Kijk, toen we het erover hadden op de redactie, toen werd er gezegd, dan verwacht je toch gauw, dat zijn vaak een beetje dezelfde personen, bijvoorbeeld in Enschede, die lijken zich dan te bekommeren om dit soort dingen en die wijs van usual suspects die dan weer op zo'n bijeenkomst zijn. Ja, ik weet niet of dat zo is, hè, Erik, maar dat is een beetje wat ik dan voel. Het is niet erg overigens, want het zijn mensen die betrokken zijn. Is dat in Duitsland ook zo? Dat het dezelfde mensen zijn die zich erom bekommeren? Nee, in Duitsland niet. Ik ben niet im Euregioraad of in andere instituties. Zo. En er kwam ook een schoolklas, toch? Er kwam een schoolklas uit Duitsland. Ja, was heel interessant is en wo ik blij ben. Gleich in Beginn ist eine Schulklasse vom Gymnasium, die willkommen und zu dieser Debatte, zu der Speech, und hat heel veel Vragen. Ja. En dat is vanmorgen, ne? En dat is heel interessant. Was die Jugend, was de jonge mensen, Ja, want in die zin wat je vertelt, dan denk ik van, we begonnen een beetje het gesprek ook te zeggen van, voor veel mensen een ver van je bedshow, maar in de grensregio dus misschien nog wel minder dan elders, omdat wij Europa leven, wat je zegt. Omdat Nederland en Duitsland voor ons, je gaat in Duitsland boodschappen doen. En we wonen, heel veel Twentenaren wonen in Duitsland. Er zijn toch Twentenaren of andersom. Ja? We moeten al bijna gaan afronden, maar ik toch een soort van oproep van Erik, als je nou gewoon die Enschedeer en misschien wel die Gronauer of die Hengelo, ik weet eigenlijk niet of dat begrensd is. Zeker. Bent en je denkt van wat moet ik ermee, zeg maar? Waarom zou je komen? Zeker ook een uitnodiging aan Hengeloers. Ik weet 1 Hengeloer die erbij is, Nicolien Boekhout, raadslid uit Hengelo, want daar was ik toevallig vorige week samen een week mee in Brussel. Dus wij waren in Brussel ook daar om Europa te zien, om het te beleven. En ik denk eigenlijk, voor iedereen die überhaupt geïnteresseerd is in Europa, presenteren wij nu een plek om het er samen over te hebben. En ik bedoel, dit is de eerste keer dat wij samen zoiets organiseren. Maar dit gaan we wel vaker doen. En ik denk dat, je had het net over de usual suspects, maar ik ben nog niet zo heel veel gesprekken over Europa en de Europese Commissie en eventuele uitbreiding ben ik nog niet tegengekomen in mijn 1,5 jaar als raadslid. Dus ik heb helemaal niet het idee dat dat gesprek hier vaak plaatsvindt. Dus ik hoop dat mensen die juist wel zin hebben in zo'n gesprek, dat die hier juist bij zijn. Het moet nog maar blijken wie dan uiteindelijk daar zich hard voor maken of daar geïnteresseerd in zijn.
Je kunt op de eerste rij zitten morgenavond. Is het gewoon formaliteiten benoemen, 14 september dus, van 7 tot 9, inloop vanaf 6:30. In het gebouw van de Euregio aan de Gronauwse straat. Zoek dat even op, Nederlandse kant. Maar goed, je komt er vast wel uit. En je moet je aanmelden, geloof ik, hè? Dat is, Ja, je kan een mailtje sturen naar m.koopman@enschede.nl. Maar dat staat ook inderdaad op als je naar enschede.nl/nieuws gaat, staat er volgens mij. Nou ja, jullie schrijven er trouwens ook over. Ja, en het is nu volgens mij ook in beeld. Kijk. We laten het mailadres even zien. Dus dan weet je dat ook. Ja. Erik Kemp en Suzanne Rijnhofer, dank je wel voor jullie komst. En heel veel plezier morgenavond. Tot morgenavond, begrijp ik. Ja. Bij de naam Jagger denken veel mensen al aan de frontman van de Rolling Stones. Maar hij heeft ook een broer, Chris. Die speelt aankomende vrijdag in Borne en wij spraken hem zojuist. En heb je een tip voor de redactie? Laat het even weten. Redactie, apenstaartje, 1Twente.nl. 1Twente vandaag. Een goed idee voor jouw stad pitchen in de hoop dat die uitgevoerd wordt. In Almelo kan je 2 keer per jaar de gok wagen op die ideeënmarkt van de gemeente. Gisteren presenteerden 5 inwoners hun idee. Wat er van terecht komt, dat is nog een raadsel. We hebben een ideeënmarkt waar inwoners uit Almelo ideeën mogen presenteren die zij belangrijk vinden voor de stad. Dan kunnen wij afwegen als raad van gaan we hier iets mee doen? Gaan we het initiatief meenemen? Soms doen we dat als één partij, maar soms kunnen we ook een motie gaan indienen met elkaar die dat idee ondersteunt. Fietseffectrapportage voorgesteld. Kunstroute aan gaan leggen. Een uitkering op 1 cent. Een academy opstarten. Met Almeloze bedrijven. Almelo weer aantrekkelijk te maken voor studenten. Ja, je hoopt altijd natuurlijk op meer aanmeldingen. Aanvankelijk waren het er voor vanavond 6. Is er eentje afgevallen. Dat had meer om logistieke achtergrond dat niet lukte. Maar het gaat uiteindelijk gewoon om de kracht ook van de plannen en de ideeën en de argumenten. Heeft u een favoriet? Nee, burgemeesters hebben geen favorieten. En dat hoort ook niet. Die moeten ze echt zien te overtuigen bij die raadsleden daar. Het idee wordt eigenlijk heel goed ontvangen. Ik merk echt dat we een paar fans hebben van het rondje Noord. Wat is er eigenlijk tot nu toe van al die ideeën terechtgekomen die voorgaande jaren? Sommige van die ideeën die zijn 1 op 1 overgenomen. En er zijn er soms hele ogenschijnlijk kleine dingen als het plaatsen van een aantal banken. Je ziet soms ook dat ideeën misschien niet meteen heel veel draagvlak hebben. Maar in hun idee of in hun strekking toch op een ander moment toch wel weer aan bod komen. Misschien onder een andere naam of net iets anders uitgevoerd. De ideeën van de Fietsersbond komen ook over het algemeen ook altijd goed binnen. U heeft al eerder een plan ingediend bij de Ideeënmarkt. We hebben al elk jaar een plan ingediend. Hoeveel is daarvan terechtgekomen? Discussie genoeg in de gemeenteraad. Er is een motie geweest van GroenLinks. Maar die heeft het niet gehaald toen. Fietsverkeersspreekuur vorig jaar in april. Daar is nog niets mee gebeurd. Dus we hebben weinig effect gehad tot op heden. Ik ben er een beetje van overtuigd ook wel dat het idee over dat rondje Almelo-Noord... dat in goede aarde gaat vallen. Ook omdat we in een vorige ideeënmarkt ook al eens gesproken hebben over... met mensen uit het gebied zelf. Hoe we nou met name het gebied in de Grote Straat Noord... wat toch door leegstand af en toe wat somber geworden is... toch weer een revival kunnen geven. Kunst uit het kunstdepot dat Almelo al heeft... daar terug te brengen. Zodat Almelo zijn eigen kunstroute krijgt... die dan toevallig in het rondje Noord plaatsvindt. Ja, greep uit die ideeën dus uit Almelo gisteravond. We praten nog even verder met een van die inbrengers. Zagen hem al even, Joop Israël. Goedemiddag. Hallo, goedemiddag. Joop, we hoorden je zeggen niet de eerste keer dat je op de ideeënmarkt stond. Nee, het is de 54e keer al dat wij daar staan en onze ideeën uitdragen. Dit zijn dus bekend daar. En wat voor idee bracht je gisteren mee naar de raadsleden van Almelo? Wij hebben daar voorgesteld om een fietseffectrapportage in te voeren. Analoog aan de milieueffectrapportage, een fietseffectrapportage. Ja, nou denk ik dat heel veel mensen niet direct een beeld hebben hoor, bij een milieueffectrapportage. Wat is een fietseffectrapportage in dit geval? De gedachte is dat als je een plan maakt voor de stad, een stadherindeling, een plan maakt voor een nieuwe weg, dat je het steeds meeneemt de gevolgen die voor een fietser van belang zouden kunnen zijn. Mm-hmm. Niet achteraf, maar vooraf je fietser erbij betrekken. En om te voorkomen dat je achteraf moet vaststellen, wat helaas vaak gebeurt, dat de fietser het ondergeschoven kindje is en die dan slachtoffer is. Hoe werkt dat dan concreet dan, Joop? Want ik bedoel, je kunt natuurlijk gewoon zeggen dat dat noodzaak is, dat je aan die fietser moet denken. Maar ik neem aan dat zo'n plan dat het wat gestructureerder is. Dat je dan vinkjes moet zetten ergens. Heb je hier aan gedacht? Heb je daar aan gedacht? Moet je je voorstellen, wij zijn nu in Almelo bezig met de spoorzone. Een prachtig gebied waar dus daar ook huizen komen te staan.
kleine winkeltjes en dergelijke. En de eerste plannen zijn nu op tafel gelegd door de projectontwikkelaar. Alleen hij heeft niet meegenomen het gebruik van fietsen in die periode. Fietsenstallingen, fietsverbindingen over spoor. Allerlei dingen die voor ons van belang zijn, die zijn nog niet meegenomen. En onze ervaring is nu, helaas, dat als je niet gelijk begint ermee, achteraf je moet gaan bijstellen. En dat moet niet, vinden wij. Ja, precies. Maar dan hoe werkt dat dan in het proces? Dat bijvoorbeeld voordat een plan überhaupt in stemming wordt gebracht of wat dan ook, dat langs een bepaalde lat wordt gelegd van heb je hier en daar en zus en zo aan gedacht? Moet ik dat zo zien? De ambtenaar of de projectontwikkelaar moet gewoon gelijk al de fietseffecten meenemen in zijn plan. Ja. En hij kan dan de gebruikers, kan de Fietsersbond zijn, kan ook Veilig Nederland zijn, kunnen ook bewoners zijn, en dan vragen: wat zijn jullie wensen en eisen ten aanzien van het gebruik van fietsen in die periode? En moeten wij daar op een bepaalde manier rekening mee houden? En de gemeenteraad moet er achteraf controleren of dat ook gedaan is. Nou, breng jij die ideeën in vanuit de Fietsersbond Almelo? Hè? Dus ja, die maakt zich hard voor de fietsers natuurlijk. De vraag is uiteindelijk, denken die raadsleden er ook zo over? Hoe hebben ze gereageerd op het idee? Nou, tot onze vreugde positief. Ook zij erkennen gewoon dat wil je stad leefbaar houden en leefbaar maken, dat een fiets van belang is voor de toegankelijkheid van het centrum ook. En dus zij zijn op het algemeen vrij positief. Alleen zij hebben de gedachte die u ook al noemde, ja, dat gebeurt toch al? Nee, helaas, het gebeurt nog niet. Maar ook zij dachten heel vaak nog dat het altijd al zou gebeuren. Dat natuurlijk de fietsen bij betrokken zou gaan worden. Maar het is niet gebeurd in het verleden. Ja, eerlijk gezegd was dat ook mijn gedachte, hoor. Toen, ik tutoieer, ik zeg je, maar ik kan ook best u zeggen. Ik hoor u net tegen mij u zeggen, ik voel me nog zo jong, maar zeg maar wat u prettig vindt. Nou, je moet je net voorstellen dat je inderdaad ik ben zelf ambtenaar geweest en ik ben heel snel geneigd met een soort kokervisie te werken. En dan die auto centraal te stellen erin en die fietsen vergeten. Ja, nee, snap ik. Ik doelde even op. Ik spreek u aan met jij, maar u bent natuurlijk. Oh nee, dat is geen probleem. Ja, oké, dan blijf ik dat zo doen. Joop, nee, geen probleem. Nee, maar dat was inderdaad mijn gedachte ook een beetje. Toen je net zei van die spoorzone wordt aangepakt en daar staat dan eigenlijk niet in hoe er met de fietser wordt omgegaan. Dat ik bijna denk, ja, een fietser. Kijk, er zijn landen waarin je geen fietspaden hebt. Maar in Nederland heeft de fietser toch al een relatief prominente plek in het straatbeeld, lijkt mij. Ja, natuurlijk. Ik wil het mij niet klagen ook. De fiets krijgt genoeg aandacht momenteel. Maar op het moment dat je dus een plan maakt, neem je automatisch mee in je eisenpakket, zeg maar, dat die fiets erin zit. Een auto, parkeerplaats en dergelijke, dat wordt allemaal meegenomen, automatisch. Fietsen helaas nog niet automatisch. Ja. Die Fietsersbond overigens. Behoefte. Ja, dat snap ik. Die Fietsersbond, van waaruit je die ideeën brengt, en dit voor de 5e keer al blijkbaar. Nog vaker hoor. Nog vaker zelf, ja. Wat is dat voor clubmensen? Ja, wij zijn een landelijke vereniging en de Fietsersbond is landelijk georganiseerd. En wij zijn een van de afdeling Almelo-Twente, Almelo-Wierden. En in Twente werken we samen met Enschede en Hengelo. En wij proberen dus de fietsen in Almelo, zoals de fietssnelweg en dergelijke, aandacht te geven. Hoe lang zit je er al bij? Een jaar 10, 12, lang al. Waarom? Maar waar komt het vandaan? Ik zie wel verbetering hoor. Ik zie verbetering, niet meer. Ja, maar heb je zo van zendingsdrang? Ben je een fervent fietser? Waar komt dat vandaan? Nou, ik ben fietser sowieso. Ik was vroeger wereldfietser. Dat betekent ik fietste rond de Middellandse Zee en dergelijke. Maar dat is qua leeftijd een beetje moeilijk geworden. Dus ik beperk nu tot Almelo en een ruime omgeving. En ik probeer hier dus die fiets op de kaart te krijgen. Ja. En dat doe ik elk jaar dus. En die ideeënmarkt die de gemeente dus elk jaar dus aanbiedt, daar maken wij dankbaar gebruik van. Niet alleen ik, maar ook mijn collega's van de Fietsersbond. Even, want volgens mij hoorden we net al wat voorbij komen. Wat zijn de eerdere ideeën die over de tafel zijn gegaan? Nou, we hebben dus afgelopen april hebben wij een fietsverkeersspreekuur willen invoeren. Eigenlijk een verkeersspreekuur, maar zo'n pilot, een fietsverkeersspreekuur. Waarbij de burgers gewoon daar hun wensen en eisen kunnen deponeren en hun klachten. De praktijk leert namelijk dat het vaak om kleine dingen gaan die gewoon vrij snel opgelost kunnen worden. Alleen als je via een ambtelijke molen moet gaan werken, het gaat heel traag. En wij willen nu een fietsverkeersspreekuur invoeren, waarbij politie, gemeente en Fietsersbond in dit geval samen die kleine
dingen oplossen op korte termijn. Heb je een voorbeeld van die kleine dingen die... Een fietsstalling in de wijk. Ja. Een fietspad in de wijk. Dus een slechte verbinding. Die kun je vrij snel oplossen. Ook fietspaden onderhoud. Dat zijn allemaal dingen die snel gedaan zouden kunnen worden. Als je daar geld voor vrijmaakt. En als je daar ook toe bereid bent. En niet wachten tot de riolering een keer aangereikt moet gaan worden. Maar gelijk al inspringen op klachten uit de samenleving. Ja, tegelijk zijn er natuurlijk ook, ik ken ze, vervent liefhebbers van autorijden. En die soms een beetje denken van de fietsterreur moet stoppen. Weet je, de ellende is nu dat wij hebben een paar jaar geleden willen voeren een verbinding van Recht naar Limburg-Singel over de Graafallee. Voor recreanten met name ook ideaal om Almelo te kunnen bereiken. Momenteel moeten ze enige honderden meters omrijden en is niet fijn. Dus we hebben voorgesteld om daar een verbinding te maken, een brug. Alleen dan krijg je de discussie, ja natuurlijk is het fijn, maar een fiets hoeft toch maar zoveel 100 meter om te rijden. Maar een automobilist denkt anders dan een fietser. Een fietser kiest de kortste weg altijd. Dat is een wandelaar, die pakken een olifantenpaadje, zeg maar, om erg snel te komen. Dus toen we dat signaleerden bij de gemeente, dat eigenlijk de fietsers nu gevaarlijk oversteken over diezelfde plaat waar wij dus verbinding willen maken. Ja. Dan ik weet, maar dat moeten we gaan oplossen. Dus plaatsen ze een hek in plaats van een verbinding. Wordt een hek geplaatst. En fietsers moeten nu 100 meters omrijden. Dat is natuurlijk een oplossing die de gemeente gevonden heeft. Die wij niet fietsvriendelijk vinden. Iets goedkoper, denk ik, hè? Dan een fietsbrug. Maar goed. Maar het denkt van een automobilist uit. Dat hij denkt, het is maar een halve kilometer. Waar praat je over? Maar goed, die fietsbrug, het fietsspreekuur waar je net iets over zei. Een ander idee, de gehele bebouwde kom 30 kilometer maken. Het zijn allemaal ideeën die zijn ingebracht in de afgelopen tijd. In zo'n ideeënmarkt. Maar waar niks mee is gebeurd volgens jullie. Nou, in feite wel. Die 30 kilometer met name dan is door een van de fracties, GroenLinks, heeft die ook als motie ingediend. Heeft het toen niet gehaald, omdat men bang was dat het veel geld zou gaan kosten. Allemaal nieuwe borden in de stad plaatsen. En we hebben GroenLinks nu weer gevraagd. En die gaat met hetzelfde idee toch de komende periode, als kan voor de begrotingsvergaderingen, toch weer inbrengen. Dus het werkt wel. Ja, precies. Er moet een beetje aangeschaafd worden hier en daar. Tot slot dan, wat is je gedachte bij de VER, de fietseffectrapportage, waar je dus gisteren je hart voor hebt gemaakt? Ik denk dat het college wakker geschud gaat worden nu. Ook door ons inbreng. Dat het toch belangrijk is dat je bij de beleidsvoorbereidingen breder kijkt dan die auto. En in feite, en ik denk wel dat dit gevolgen heeft op korte termijn voor de planvorming. Ja, ik denk het wel. We gaan het volgen en meemaken. Joop Israël vanuit de Fietsersbond Almelo. Dus hard maakt voor een fietseffectrapportage daar tijdens die ideeënmarkt gisteren. Dankjewel Joop en succes met de strijd. Ja, bedankt voor je aandacht. Bedankt. Ja, en ook zijn we op alle podcastplatformen te beluisteren. Dat kan via 1Twente Vandaag. Kun je hele uitzendingen vinden. En iedere dag vind je ook 1 item uitgelicht op 1Twente Vandaag uitgelicht. 1Twente. 1Twente Vandaag. Bijzonder bezoek in Borne komende vrijdag. Van wie? Eerder vandaag spraken we met die man. Chris Jagger. Hij heeft een achternaam waarbij iedereen één bepaald gezicht ziet en muziek hoort. Maar Chris heeft bovenal zijn eigen bijzondere carrière. Komende vrijdag treedt hij op in het Kulturhus in Borne. Hij speelt daar met de band Kentucky Snake Oil uit Friesland. Maar zingt ook zijn eigen liedjes en vertelt anekdotes uit zijn veelzijdige leven. Over zijn broer praat hij liever niet. Dus we gaan zien hoe we daar zoveel mogelijk omheen kunnen fietsen. Chris Jagger, good afternoon. Guten Tag. Guten Tag. That's German. Guten Tag. No, not guten Tag. Guten. Goedendag. Goedendag. Yeah. Guten Tag. Yeah, we're so happy to have you. You will be playing in Borne this Friday. I'd like to say of all places, but then I read that you're living in a farm in Glastonbury, which is actually 3 times fewer civilians than Borne. Well, actually, I'm in Pingium. On this very moment. Yeah, do you know where Pingium is? It sounds like a town for penguins. Yes, that's right. Then it's Friesland. Yeah, it has to be Friesland. It's Friesland. Friesland Boppen. Yeah. Friesland is very beautiful.
It is actually. I think that too. But we are in Twente. You will playing in Borne. Have you been in this region too, like in the east of Holland? A little bit. Yes, I have been. I've been everywhere, man. I see. Everywhere. So, especially all the little places. The little place. You like the little places, just where nearly nobody lives. Yeah, lots of cows. Yeah. Why is that? But they're the only ones that seem to like me. I think the cows and the farmers. So because they can talk. No, and it's just no. It's because I've played in the bigger places. I've played in the Amsterdam and Rotterdam and Schiedam and Rotterdam and Leeuwarden, the big cities. Yeah, the big cities. Groningen. I was in Groningen the last gig. I see, and you will add Borne to that. But actually, yes. your memory is still pretty fine, just so by heart. Because I've read that you've written this memoirs, your book, which you will be reading out from this Friday. A little bit. But then when you read the book, you've used like notes and columns from your life, and when you read them, you were surprised by your own memories because it was so much. Well, I tell you something, memory is a very funny thing, because I would have written a book like in 1980 or much earlier, and I did write some things down from stuff that happened years and years and years before, and then when I came to write the book in the 21 or something, that's why it's good to write things down and try to remember things, because your memory does play tricks on you, and particularly what you tend to forget is small details. You can remember big events. Yeah. But it's the small details. And kind of when you're writing, sometimes it's the small details that bring something alive. Because if you just describe something, you met Prince, but if you said you met Prince and he was chewing bubble gum and had smoke coming out of his ears and 3 women hanging on his every arm. That's the details you want to hear, actually, yeah. I see. Particularly about the 3 women hanging on every arm. What is the detail that struck you the most when you read through all your own actually notes and memoirs? And trouble was I didn't have a lot of memoirs. I never really written a diary, and I did have notebooks when I was like in India years in the 60s, but I lost them. So that's the other thing. It's all very well having stuff written down, but then you lose it, or it gets wet in a flood or something like that. So how many gaps you have filled just by fantasy then? Well, yeah. No, I mean, it's surprising what you can. And I tell you what's quite good about it. I mean, you're just a young chap. You're a young man. Thank you. But when you get older, you sometimes, I mean, I called up some people that I knew and had not spoken to for a long, long time. And just hearing their voice brought back all these memories without even them saying, do you remember XYZ? Just talking to them suddenly. And that's what's actually quite nice. But you know what it's like? I mean, I've never done this myself, gone back to your old school and met the old school friends. But I imagine it's a bit like that. And then you start remembering all these funny things that happen together and you laugh. And it's quite special. It's quite important to do things like that and to connect to people that you have known and maybe not seen for a long time. Well, why is it? What did you learn from that whole trip down memory lane? Well, look, I'm 75. So obviously, friends die, they move away, you lose touch. So in the longer picture, in the bigger picture, that you can only really have those memories if you share them. That's what makes it good. Is sharing them. And once your parents die and
older people that knew you when you were a child, let's say, die, you know, the most embarrassing thing is when your children's friends come over, and then the parents say, "Oh, do you remember that time when you threw a ball through the window and I told you off?" And you know, it's terribly embarrassing, isn't it, for the children? And then you know, you dropped something on the floor and made a mess, and you know, you know, it's great, isn't it, when grown-ups remember those little things that their children did. And of course, everyone was a child once. So, you know, those memories. I think childhood memories are. When I read autobiographies and those kind of books, I'm always interested in childhood memories because, of course, they are so important. And funnily enough, when you're a child, kind of small things can be quite a big thing. You know, you meet a man, you know, with one leg, and you kind of like remember it for the rest of your life for one reason or another, you know. I see, and when you're talking about this, I can't do anything else than think about this song that's on your newest album. You will be playing in Borne. You will be playing with a band from Friesland. You will be playing with the Kentucky Snake Oil. We will play some own songs too, just to get an idea of the music you've made just last years on the album on mixing up the medicine. This song. Hey brother, have you got a little minute to spare? I'm here just sitting down on this chair. I had to think about it, just a little snippet, because we see a picture. I don't know even if that's your own brother. If the song is about him, it's the text is saying some things that don't imply that for me. But most of us know everything about your brother, except for my girlfriend. Actually, I just experienced yesterday. She doesn't even know him. But tell me, who is Chris Jagger? Yeah. Well, that's quite a large question. Well, I mean, it's a bit hard to answer that in sort of 3 seconds I see, yeah, it is. But let me break it down, because I know that's too big. You've studied at the theater academy. You've acted in films, worked in the designing, worked as a music journalist, but have always been playing music, and that's what you do. That's not who you are, but that's what you do. Yeah, that's what you do. Yeah, but what is it of these things? What's your biggest love? Well, hey, when I was in I bought a Popeye T-shirt, and I am what I am, what I am, what I am. Popeye the Sailor Man. Well, I tell you what, for the last 2 days, I've just been out sailing on the IJssel. Yeah, the IJssel, yeah. IJssel with my friend here, Johan, in his wonderful boat. So I'm quite an outdoorsy person. So, and I like to be kind of free, and I don't like to be tied down too much. And I'm a good friend, but I guess in your songs and that you express, there's quite a lot of freedom maybe expressed in one way or another. Because I've never really been, you know, I've never really had a job working for some big company. So the thing about musicians is you don't have to be, you don't need qualifications. So you don't have to say, I've studied this and I've studied that and I've studied that, therefore you give me a job. So when I read the book, I realized all my learning has come from other people, and not from formal learning, from informal learning. So I have been quite studious as a person, but I've learnt in my own way. So I guess, you know, I'm a bit individual. Is who is me? That is
it's very difficult, isn't it, to know thyself. That's what they say, isn't it? It's very difficult to know thyself. And you kind of do know yourself, but to express it, to tell someone else what it is, that's not an easy thing to define, is it? You know. Is it? But one thing that comes to mind for me is freedom. You call the word, you call the IJssel sailing. Having done so many things in your life, is that like a consequence of wanting to be free, just going this way and then thinking, music is great, but I'd like to write too. Then I will be writing, and just not pinning on one job? Well, I was interested in theatre when I was at school. I was supposed to study drama, but then the 1960s were a very exciting sort of time in London. There was so much happening. And I was supposed to go to university in Manchester, which was a rather dull place in those days. You know, it was about 10 years behind London. So I didn't make it to Manchester, unfortunately. So I didn't do a career in theatre. So I decided I just packed a bag and I went up to India. And I was gone for a year and a half. So that was kind of my university. So in a way, once that happened, I couldn't go back. You know, when you leave school, you think, well, what are you going to do? So a lot of people think, well, I'll go to university because I don't know what I want to do. I see. So you're just a human. And so I kind of avoided, I don't know what I want to do. But I mean, I've always been writing poems and stories and songs. So that is a kind of communal thing. And I have it with my brother. And, so then to write, I did some journalism, because what happened was I was doing music, but then punk music came along in the 70s. So you couldn't get arrested. If you weren't playing punk music, you might as well just, shut yourself in a dark cupboard, because there was no other music happening apart from punk, practically. So if you played blues or jazz or country music, you would just only, you'd be spat upon by everybody, the press and everybody. So at that point, I did do acting. I took acting seriously, and I was in theatre. Came to Holland and did a play here in Holland in the mid-70s. So I did do quite a bit of theatre. But in the end, theatre, the thing about theatre is it's damn hard to make a living. Yeah. Because the pay is so bad. I mean, it's bad enough being a musician. It's everything or nothing, actually, then. Yeah, I mean, it's things changing all the time, but it's happened now, isn't it? I know a lot of photographers, they stopped being a photographer because everyone takes their own pictures on a phone now. So, it's very hard to make a living doing that. So times change, but I kind of keep coming back to music because I don't know. Some say that music chooses you, and so I've got a kind of musical something running in your blood that my wife says to me, "Why do you have to go away and play these gigs and do this now?" And I said, well, you shouldn't have married a musician. If you'd married a baker, you'd know where he was. He'd be in his shop baking bread. Yeah. So actually, you're like in the 70s, pretty young still, 75, I guess, something like that. Still, I can tell you. I'm 75. Yeah. But I can tell you, in the 1970s, when punk came along, I think I was about. Let me think. I was about 25. So if you were 25, forget being a punk. If you were going to be a punk, you had to be like 17, 18, 19, maybe 20. And there were a few bands that kind of tried to cross over into punk. They cut their hair, dyed it blonde, like Sting.
and Andy Summer. You know, he was playing in regular bands, and then a friend of mine who's a musician, he ran into Andy Summer one day. He'd cut his hair all short and he was all blonde. He said, well, what's happening? He said, I joined this band. And he said, well, what's the name of the band? He said, The Police. And he laughed and said, yeah, you'll never make it with a name like that. That's amazing. Yeah, the rest is history. So, I mean, I was too old for a punk. I think if I had been a bit younger, I would have been really quite a good punk. Because I'm not that good a musician, but I've got quite a lot of attitude. And, you know, you only got to be rude to people and shout at them and stuff like that. You're a good punk, you know. Well, actually, I've read from a Belgian journalist which you've spoken. He says, as a musician, you said I'm not as good as a musician, but as a musician, he thinks I don't want to. You're maybe even better than your famous brother. So I don't know. Well, you know, we both got good points and bad points. I mean, I don't think either of us are great musicians, but you've got to make the most of what you've got. But I think we can both sing quite well. You have done a song just lately. It's on your album. What is it called? Yeah. Anyone Seen My Heart? Yeah, we sing good together. And but, you know, being a musician really is about entertaining people. You know, a lot of musicians make the mistake of thinking it's all about the music. No, it's not. It's about entertaining people, making sure they have a dance and have a good time and tell a joke and come up with some songs. And, you know, so that element. And also, it's also quite important you have to sort of try and get the other musicians in the band to do, you know, what you want them to do. So there's this element of being a conductor. But you're both entertainers. I can see that from you, and I know that from the videos. I know from the Rolling Stones and such. Yeah. But then you have 5 children yourself, and you have many grandchildren. Is entertaining in your blood too, through the whole family? What's family meetings like then? Well, no, I mean, you know, of course, I had one son. I got a few sons. And then one of my son now is a musician, but he's already 40-something. And I said, I tried to get you to do this when you were 16 or 17. But of course, he didn't want to do it then because he wanted to rebel. He didn't want to. He wanted to rebel against playing the guitar and, you know, doing sort of blues songs or whatever it was. You've pushed too hard. And it took him years to come round to the fact that actually this is what he wanted to do. And so now he's trying to do it, and he's already 40-something. I said, for God's sake, you know, why didn't you do this earlier? That is just a mirror for me, actually. I sometimes I try to play the piano, and I think, like, why did I so rebel to it when I was a child? And my parents think, like, oh, you can play the piano if you want to, but then I wanted to be outside and skateboard or do something. And I think music is just, no, I don't want to do that. And now I think I regret it so much. Yeah, well, we didn't play any instruments. Neither me or my brother played any instrument. We didn't have any instruments in the house. We didn't even have a music system in the house until I remember when it first sort of arrived. So, I mean, my father used to teach sports. He was in sports education. Now, how old were you? I was a mad, keen footballer and played every sport there was and athletics. So I was a very outdoorsy person. Yeah. But I tell you what, I listened to a lot of music because, you know, my brother brought a lot of music home, you know, tape recorders and stuff. And, you know, he started listening to a lot of people like Little Richard and Chuck Berry and Elvis Presley and, you know, Howlin' Wolf and Muddy Waters. So, I mean, when I was 12 or 13, I was listening to blues guys like Howlin' Wolf, which people I knew at school had no idea. This was terribly obscure sort of stuff. So I've carried on listening to a lot of music. And I always say it's really important to listen to good music and to absorb it and to take it in. And eventually it kind of, like, I think it sort of joins your bloodstream somewhere. I see, yeah. And it comes out as a kind of, you know, it becomes part of you in a funny way. But how old were you, Chris, when you played your first instrument then? When you touched it really and began playing? Well, not really till I was 21.
21. What instrument did you play at first? Did you play piano or guitar? I never played instrument. When I was young, I used to sing, and I liked singing quite a lot. But then what happens when you become a teenager? You become embarrassed. So I stopped singing. And then I didn't. My brother gave me. I was in India. I went to India, and had my 21st birthday on the beach in Goa in 1969. Which seems like a long time ago now. And my brother sent me a Harmony 6-string guitar. And that's the first nice guitar I ever had. And I started playing that. So it probably is his fault. You most of the time we're just talking with your cheek. You know that? we aren't seeing your whole face. Oh, right. Oh, this is So, Chris, just a quick dive into coming Friday. The first part of the evening, you will be reading from your book. It's called "Talking to Myself." Sing some of your own songs. The book is full of anecdotes from your life. Let me put you right. Yeah. So the first, I'm just playing solo. So I don't have a band. I don't have my own musicians and band with me because Dowie, who's organised this, he's organised it in this way. So he's made me sing on my own, which is not something I normally do. So it's obviously something it's a challenge. It's a challenge to me. And the last gig I really enjoyed. I think it was quite good. But playing on your own it's not easy, but it's good to do. And so I play a few songs and then I read a little bit from my book, then I play a bit more. And so I do a whole set like that, just me solo. Then his band of hillbilly Frieslanders come on and they come on and play in the second half, and then I join them. So it's a kind of Anglo-Dutch shell kind of, amalgam of Friesland and Somerset, where I live in the West Country. So that's kind of how the show works. How does Chris Jagger end up with like a bluegrass country American folk band from Friesland? Yeah, something called the internet. I know it. And he contacted me and said that he wanted to arrange these dates. Do I want to do them? And I thought, I don't know if I really want to do that. But it was like in a year's time. So I said, okay, I'll do that. And then I forgot all about it. And then the year came around and he said, right, you're coming over. And I said, am I? And so I had to say yes. But it's always nice to be asked, I must say. And when you get, quite old, it's even nicer to be asked. And, music is, being a musician, and these days it's quite hard to make a living. So you have to accept whatever, you can't say, I want to come with a 12-piece band with 3 girl singers and a laser show, And then you say, well, actually, no, it won't work like that because it only pays €100, so hard luck. So, you can say, okay, so I'll come with my dog instead. So you're glad playing with a band actually just somewhere in Holland this time. Well, yeah, they're very good players and nice people. And like I say, it's nice to be asked. And it's better to come than not come. Otherwise, I'm sitting at home. What am I doing? I'm doing all the jobs at home, which makes my wife very happy. Yeah, actually, yeah. Yeah, she's never so happy as when you're putting up shelves and painting a wall, So we have to quit the conversation already, wrap it up. Oh, but you're only 75 actually. Just is there something you really still like to do in your life? I like sailing. I want to do some more sailing. I want to come back. You can sail around all the little islands in Friesland.
Well, you just come and live here in the Netherlands. We have. Well, I wouldn't mind, but we've got this horrible thing called Brexit. Yeah. But we don't have a Jagger here, so you can be the one for us. When I arrived, the guy the immigration, because now when you arrive in the country, they say, why are you coming here? Right. So you're not quite sure what to answer because, are you allowed to play or not? We don't even know. So we're always very frightened of saying what it is. So I said, well, yeah, I'm playing at a party or I'm seeing friends or, I'm traveling. I'm going sailing or something like that. So if you were to say, this Brexit is a pain in the arse, I can tell you. It's the worst thing that's happened. I was so depressed because we had the pandemic. We had coronavirus. That was very depressing. Musicians couldn't play. Then we've got Brexit as well. Oh, my God. Double dose of dreadful things. This is a whole new conversation starting. I'm afraid. Well, we'll leave that hanging. Brexit is just a nightmare for you. Welcome in Holland. If it is to me, welcome in Holland all the time. Chris Jagger. Well, thanks for being so interested in the little brother of the famous man that is not on the radio. I'm sorry about that, but maybe they'll come one day, and you never know. They might do another tour. I mean, I heard his record this morning on the radio. Is it in Holland? The local radio here is "Don't be angry with me." I said, I'm not angry with you. You're still good with another, and even in this age, having experienced so many things. Thank you, Chris, for letting us dive into your head a little bit, into your life. If people want to hear more from you, from your experiences and from your music, and they can come to Borne this Friday evening. I will tell people where to find tickets. Dat is kulturhusborne.nl. En let even op, dat is dan met Kulturhus. Hè? Dus je schrijft dan niet met een dubbele U. Kulturhus Borne, yes. Een kaartje kost €23 en dat kan via die website. Je kunt ook bij ons 2 kaartjes winnen. You can win 2 cards, I will say that. 2 tickets, yeah. 2 tickets. Mensen moeten daarvoor het goede antwoord geven op de vraag. Naast liedjes schrijft Chris Jagger ook boeken. Wat is de titel van zijn nieuwste boek? Mail je antwoord naar redactie@1Twente.nl. En wie weet, zie jij Chris Jagger dan aankomende vrijdag in Borne. Chris, thank you so much. Dankjewel, Niels. and enjoy the show and enjoy our beautiful region here, Twente. Goedendag. Goedendag. Ciao. Ciao. En daarmee zijn we ook aan het einde gekomen van 1Twente vandaag. Terugkijken, dat kan direct via 1Twente.nl. En vanavond 8 en 10 kun je dus ons ook op televisie zien. Zometeen op de radio. Henk Ketting met de ketreactie. Veel plezier en tot morgen. 1Twente. Weet wat er speelt in Twente. Met nu het nieuws van 5 uur. Goedemiddag, ik ben Robert-Jan Knook. Na de klimaatblokkade van de A12 bij Den Haag zijn ruim 300 mensen opgepakt. Ze werden met bussen meteen